Professor Snuip stoot van de beste boot. Hey, de mooi die snor de snuit. Wat vindt er nou weer uit? De bisten zullen alle keer een snierpop maken. Maar professor Snoert wil er hier uitvinden. Dus even zien. 2 armen snieren, een stukje ijs. Koud, hè, om in potjes. 4 zwarte steentjes, zo. Een grauwe wortel. Oh ja, en zelfs het uitvinden spoeien. Nou, deze keer maar net te volle, want dan gaat het weer mis. Hij struit een heel iets beetje oer de snier en het orenspul in de amer. Zo. Hij scorret de amer heen en weer en keert hem dan om. Zo. Als het goed is, dan moet er nou een prachtige snierman komen. Maar wat is dat nou? Onder de amer komt wel een snierman waai, maar het is een hele lietse snierman. Een mini-snierman. Wol alle snierballen op een stokje, hè? Ik had deze keer te min uitvinden spoeien broekt. Het is alweer misgaan. Professor Snoort had zijn nocht van het snierpoppenmeidje. Hij zucht wel even bij Titus trompet. Waar is die? De professor rent naar de bjemmenta. Titus is die kant uitgegaan. Midden tussen de bjemmen staat een prachtige snierman. Hij liek het wel een beetje op Titus trompet. Maar dat kan net vanzelfs. Titus zelfs is er net. Dat is nu weer. Titus, waar bist u? Titus, bist u daar? De professor krijgt geen antwoord. Titus is vast even naar de arken, denkt er. En hij rent om de snierman heen. Hé, deze snierpoppen had een trompet van snier. Krekt als die van Titus. Voorzichtig strikt er over het instrument heen. Het spooketje, die witte man die speelt op het trompet. Professor Snoort gaat een heel eind achteruit. Dat is nu weer een snierman die het spelen kan. Maar is hij bang van zijn snierman? Nee, uitvinders binnen net bang. Zo is dat. Stapje voor stapje komt het dichterbij. En heel even strikt er door de trompet heen. Professor Snoort stoot wordt. Het doogtje lang net. Ik voer dat Titus waarom kwam. Die kan mij wel meer vertellen hoor, die gekke snierman. Ik nooi gauw uit. En professor Snoort zet de sokken erin. In een jet er een stimme. Professor Snoort. Waar roept hem daar? Is het de snierman? Maar dat kind dus net. Hij zucht naar de snierman. Hoe kan dat nou? De trompet is voort. De snierman had nou een harmonica. Ik begreep er niet meer van. Zou ik soms gek worden? Oh heen, dat begint er ik nou te spelen. Maar dan wordt de professor lelijk. Hij liet hem net van de gek houden, toch zijn fladder van een snierman. Hij loekt aan de harmonica. Er komen vreemde loden uit. Jouw oude snierman, ik wil die harmonica. Let los. De snierman liet net los. Even later rollen ze te geren over de groen. De snier spat alle kanten uit. Professor Snoort is haast lieke wit als de snierpoppen. Snierpoppen? Er is hier dan net een snierpoppen meer. Titus trompet. Miauw. Dat is de snierman. Maar de trompet en de harmonica. Wat een mop net. Een speelende snierman. Jo bent er mooi intrapen, professor. Nou, ik wist dadelijk wel dat je in een snierman zit. Ja, dat zult wel. Ja, daar komen de hoornekkel aan. Vanzelfs met een vetje Pieter Patat en Romke de Mal het hele verhaal ekjaren. En ze moeten er al hier om leidje. En dan is het feest. Snierfeest. Titus maakt het muziek en de orenbisten douchen om een snierman heen. Die van Pieter
had een koksmuts op en een grutte houten leppel als bierse. Die van Romke had een briltje op en een boek in ogen. Vetje Vieter had op haar snierpoppen grutte reerde lippen maken. En op een holle zit een hoed maar fjaren. En de oren snierpoppen? Die van de professor wie ommers te liets. En Titus? Titus wie zelfs een snierman. Een snierman die muziek maakt.